Jan Paul. Kamer! Ja, dat komt hier. Gaan we kamer al uit? Zie ik net. Kamer! Zit nog even op. Maar en waar ben je ook dan? Ik ben Simon. Aha. Maar je mij er wel in komen, ja? Oh, dan doen we dat toch? Doe de kamer er maar even uit. Nee. Nou, goeie. Hoi. Hoi, nou, ik moet je voorstellen. Ik ben David. Gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Hier is nu een feestje dus. Ik zo'n in de zwem. Nou, ik reserveerde, dus ik zei, ja, dit is meneer de Jong. Ik zei, kom je mij, ik wil graag een feestje reserveren. Nou, cool. Ik ook hier dus naar Aquasport, schoolreisje of een kinderfeestje. Dus ja, ik denk, ja, daar komt het meest bij in de buurt. Dus ik reserveer voor een kinderfeestje. Nou, ik kies dus naar arrangementen. En ik zei, doe maar arrangement C, patatje, frikandeltje, ijsko en een capriccione. Nou, dat is altijd goed. En nou, kleren, zoals gezegd, zo gedaan. En bij de tafeltjes jou en heel veel kleren zetten. En dan kun je wel eens patatje binnen. Ja. Dus wat een dolle jong. Met een dal jong. Gewoon horen dan beginnen en 10 uur ben we veilig thuis. Oké. Dat is de bedoeling. Ik heb een plan doe ik het werk. En krijgen we al je dan poets je snoep mooi? Nee, dat is het jongen. Nou, vertel, waar ben je hier nog van? Ik heb een feestje gereserveerd. Meneer de Jong. Meneer de Jong? Ja, ik ben net volwassen, daarom ga ik dit heen. Oh, shit. Nou, dat is helemaal moeilijk. Ah, zeker. Zou iets meer hebben leuk. Small talk, big thoughts, gonna tell them all just what I want.
I need new shoes. Man, wat ben je aan het doen? Snippers rijden. Ja, we zijn op snipperrieden, houtsnippers. En wat doe je met die snippers? Hoe het paard heen flikkeren. We zijn het paard een netje maken en dan een netje maken. Dan geef je hoe het paard heen en dan daar en dan daar. En dan geef je snippen van een netje maken. Van de kinderboerderij in Dongenstaat. Want je hebt geen haast riepen, heb ik begrepen. Ja. Dus je bent alles nou nog mooi aan het maken. Ja, we zijn al een netje maken, we zijn al een netje maken. En je krijgt ook help, hebben wij begrepen. Ja, die mensen die achter jullie staan. Ja, van Marines. Van Marines Jouke? De mijnenvegers. Ja, van Marines. Klopt het dat je speciale hulptroepen aan het werk bent? Ja, dat klopt. Wij zijn van de Koninklijke Marine, Hademaarse Vlaardingen. En een paar bemanningsleden hebben we opgetrommeld om hier even het werk te verzetten. Ja. En waarom ben je naar Friesland gekomen om je te helpen? Omdat wij ook goede doelen steunen, en waaronder Donia Staten, zeg maar. Dus wij hebben een x-bedrag hebben wij aan Donia Staten gegeven. En ze hadden hier wat hulp nodig, dus hebben wij wat hulptroepen ingeschakeld van de Hademaarse Vlaardingen. Ja. En hoe kun je hier als marinier nou even goed zien laten? Nou ja, gewoon de lach op je gezicht en ik wil goed met de mensen omgaan en veel werk verzetten en dan komt het helemaal goed. En ik denk dat die mensen het ook wel leuk vinden dat wij hier zijn. Ja man, hing het hier wat mooi hè? Hij hangt hartstikke mooi hier. Hartstikke mooi, ja. Ze doen het hartstikke goed. Ja, hartstikke goed. Ja, want je krijgt nou help van de marine. Helpen die man je wat goed? Ja hoor, zeker. Dat wel, ja. Hele goede mensen zijn het om te helpen. Hartstikke leuk, hartstikke gezellige Hartstikke mensen. leuk, heel gezellig. Ja, maar zij hebben natuurlijk verstand van marine ding. Maar dit is toch weer heel wat anders natuurlijk. Ja, daarom. Zeker. Het is weer ander werk. Ja. Iedereen heeft eigen dingen waar ze goed in zijn. Maar je helpen ze ook wel even, je lezen wel even uit wat er gebeuren moet. Ja, dat wel. Ja, hun helpen ons met dingen, met sjouwen en zo. En wij helpen hun ook weer met dingen uit te leggen. Komt het goed met deze missie? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat het wel goed gaat komen met deze missie. Zondag gaan ze open, dus het gaat helemaal goed komen.